Nou, dat vind ik persoonlijk ook een prachtige foto, de oude voetbalkantine van PDK. Van de buurtweg tot het Zuiderpark staat vol met verhalen van vroeger en met oude foto's. Soms in kleur, maar vaak zwart-wit. Pronk geeft de eerste exemplaren aan de broers Lex en Kees Schoenmaker. U bent echt de eerste geweest eigenlijk bij wie ik thuis ben gekomen en voor de website foto's en mogen scannen. VDS, de club van de broers, bestaat niet meer. In het boek gaat één hoofdstuk over VDS. Tot blijdschap van Lex. En op sommige clubs die groot waren, zoals een Tenegido en nu VDS en Fios, dat zijn allemaal clubs die verdwenen zijn. En dat moet gewoon in de herinnering blijven. Ja, daarnaast zie je bijvoorbeeld de oudste derby van Den Haag, dat is HBS tegen HVV. Het is het derde boek van Pronk. Hij heeft honderden verhalen en foto's, maar moet elke keer toch kiezen. Je kiest op een gegeven moment wel belangrijke foto's, bijvoorbeeld een kampioenschap van het eerste helft, of een clubicoon, of de bouw van een kantine. En daarvan heeft hij er nog genoeg. Pronk hoopt dan ook op een vierde boek.